Dat is gewoon nog even leuk. Ik heb net precies een filmpje gemaakt over de Borrio Beauty, de honingbes. En ik loop nog even door het veld heen. En ik kom toch nog een vorstalg tegen, terwijl daar deze eigenlijk al 2 weken geleden op waren. En deze heeft stiekem net een beetje een latere bloei gehad. En wat is er nou zo leuk aan? De vorstalg is wat ons betreft een van de lekkerste. Het is een vrij milde bes. De smaak ligt meer in de richting van de wilde bosbes. De blauwe bes die is nog vlakker van smaak. Maar het is gewoon echt kwalitatief goed en groot fruit. Moet eens kijken, Jan. Dit is gewoon een grote mannenhand, hè? Gewoon een lekkere stevige knuis die altijd in de aarde zit. Maar dit is echt een gigavrucht. Oh, en die is lekker, Jan. En deze plant die heeft vorig jaar voor het eerst iets gegroeid. Het heet dit jaar iets meer. En wat ik nu wil vertellen is, op het moment dat een honingbes door de zomer heen voldoende water krijgt, dan zal die veel meer fruit produceren als wanneer dat er weinig water is. En ook gaat de groei er dan behoorlijk uit als er te weinig water is. Dus eigenlijk houdt hij van een constant vochtige bodem en dat bereik je door te mulchen. En dat doen we hier dus ook. Bij de andere hebben we druppelslangen liggen, die achter me zitten. Ik weet niet of het een beetje zichtbaar is. Dan moet ik helemaal omdraaien. Maar hier is een heel veldje met allemaal verschillende gassen die we ook uit proefje hebben staan. Maar ook gewoon, ja, omdat we deze vrucht gewoon heerlijk waarderen. En dit is dus de vastarg met gigantisch fruit. Kijk hier ook nog zo'n mooie dikkert. Ja, ik kan hier zo van genieten. Want de smaak is echt, echt heel goed. Het is ook een laagdrempelige struik. Of laagdrempelig fruit. In de zin van, kinderen die vinden het altijd wel lekker. Mensen die zeggen, ja, ik moet een hele zoete honingbes hebben voor mijn kinderen. Want anders lusten ze het niet. En wat we hier zien, kinderen die vinden honingbessen eigenlijk altijd lekker. Zelfs al zijn ze niet rijp. En wij genieten hier echt van. Dus zo'n struikje, dan heb je zulk groot fruit. Mooi, hè? De vastorg.